Maar het enige wat je hebt is een trein die heen en terug rijdt. En dat is eigenlijk alles wat je hier ook nodig hebt. Vrij kaal. Kaal? Kaal, vind je het hier niet kaal? Ze kunnen naar Leeuwarden, ze kunnen naar Sneek. En daarvoor zijn we hier komen wonen. Mandrum is dus het beste station van Friesland. Oh, nou, dat zou ik niet zeggen. Ja, dat zie ik ja inderdaad. Ja, nou, daar ben ik het allemaal niet eens. Is dat zo? Ja, het is een mooie plek, maar ik zou het niet het mooiste station noemen. Nou, ik vind het een supermooi station natuurlijk. Klein. Ja, omdat het zijn de weilanden is of zo. Maar wel fijn? Zeker fijn. Ja? Ja, de treinen komen, dus dat is wel prima. It's quiet. It's nice. Yeah, I like it. Nou ja, hij doet wat hij moet doen en dat doet hij goed. Je hebt net overal een station in het dorp, dus Nee. dat is natuurlijk supermooi. I need to see a Burger King, then it becomes the best train station. Nee, ik kom hier zelf niet zo vaak, dus alleen voor de tandarts. Je gaat nu naar de tandarts. Nou, ik ben net terug. Dus, Gaatjes? nee, ja, even langs de mond-hygiënist, dus het is allemaal weer schoon. Dus top.